Dames en heren, welkom bij alweer de 5e aflevering van Venray in Bedrijf aan tafel. En ook vandaag ontvang ik aan deze tafel weer 3 ondernemers die vertellen over hun bedrijf. Straks schakelen we over naar de zogenaamde elevator pitch en dan gaan we eens kijken wie daar een minuut lang zijn of haar bedrijf gaat promoten. En natuurlijk worden ook alle gasten wederom gepresenteerd door een prominente Venraynaar. En vandaag is dat Edgar Broukman van Vakgarage Broukman. Welkom Edgar. Welkom. Jouw bedrijf is genomineerd voor een hele speciale prijs. Kun je er iets meer over vertellen? We zijn genomineerd voor Autobedrijf van het jaar. Er zijn 3400 bedrijven in heel Nederland en nou goed, wij dingen mee tot een van de. Oké, want het is de bedoeling dat je eerst in de top 10 terechtkomt. Ja. En dan is er nog een vervolgstap en dan gaan ze door tot de top 3. Maar goed, dat is duimen, dat gaat lukken. Ja, heel veel succes 2 weken weten we meer. Oké. Wat is verder de kracht van jouw garage, Vakgarage Broukman? Universeel, alle merken, hele korte lijnen, weinig personeel, gewoon ja, to the business, gelijk klanten helpen en zo snel mogelijk. Oké, nou jij gaat ons hier vanavond in ieder geval ook helpen. Jij gaat de gasten presenteren. Ja. Dus ik wil jou vragen om de eerste gast voor te stellen. Ga je gang. Rozen zijn de liefde van hem en zijn vader gehad, die de eerste schreden zetten op het bloemenpad. Al meer dan 40 jaar is het Veulense kwekerij een begrip. Niet zo gek ook, want toprozen blijven hip. Zo vlak voor Moederdag heeft hij het extra druk, want rozen die oogst je stuk voor stuk. 6 dagen per week worden ze verkocht en worden de mooiste voor de klanten uitgezocht. Rozen verkopen doet hij zo vaak en zoveel hij kan. Hier is hij dan, zijn achternaam is Rijntjes, zijn voornaam is Twan. Welkom. Ja, welkom Twan. Eigenaar van Rijntjes Bloemkwekerij, voor velen beter bekend als Roeze Gratje. Ja. Wordt het niet ooit Roeze Twanny? Ja, misschien wel, wie zal het zeggen. Ja. Hey, toepasselijk aan de vooravond van Moederdag. Is dat de drukste dag van het jaar voor jullie? Het drukste weekend van het jaar, qua verkoop thuis sowieso. Dat is gewoon de top van het jaar eigenlijk. De rest van het jaar hebben we ook natuurlijk wel wat te doen, maar dat is echt gewoon de drukste dag. Oké, dus Moederdag staat nog boven, Valentijnsdag en Kerst bijvoorbeeld? Ja, Valentijnsdag is maar 1 dag. En Moederdag zie je eigenlijk de hele week wel dat het gewoon drukker is. En het valt in een andere tijd van het jaar natuurlijk, dus dat je sowieso meer drukte hebt qua productie. En dat is in Valentijnsdag het valt in de winter, dus dan heb je gewoon minder rozen, dus dan heb je ook minder werk daarin. Oké, dus flink aan de bak. Ja, moet flink tegenaan. Hey, hoe lang bestaat jullie bedrijf al? Mijn vader is begonnen in 1964 en in die tijd nog met tomaten en anjers. Maar vanaf 1967 is hij rozen gaan telen en dat is ook altijd zo gebleven. En dus, kun je vertellen hoe het bedrijf er op dit moment uitziet? We hebben 5 soorten rozen. Dat is eigenlijk met name weer toegespitst op onze verkoop thuis. Als je wat wilt verkopen, dan moet je ook wat te bieden hebben. Dus dan moet je ook verschillende kleuren hebben. Dus daarom 5 kleuren. En dat hebben we dus in de kas eigenlijk. Oké, want jullie slogan is trouwens ook verser kan niet. En hoe maken jullie dat waar dan? Omdat wij dus ons product dat wij vandaag oogsten, dat willen wij het liefst morgen nog weer verkopen. Dus verser kan het eigenlijk gewoon niet. De rozen moeten als het even kan een nacht op water gestaan hebben, dat ze zich goed volzuigen met water. En dan moeten ze gewoon in de verkoop. En dat is eigenlijk. Dus niet vandaag oogsten, meteen verkopen, echt 1 dag eerst in het water. Ja, ze moeten zich een nacht volzuigen. De meeste mensen denken wel dat het beste is vanaf de plant in de vaas, ja. Maar dan is de houdbaarheid niks. Nou, kijk eens aan. Dus hebben we dat in ieder geval weer geleerd uit dit gesprek. Jullie verkopen ook zogenaamde bloemabonnementen, las ik? Ja, dat doen we ook. Je kunt alles regelen. Je kunt een abonnement regelen dat je zegt van ik wil elke week wil ik vast een bos rozen bezorgd hebben of zo. En dat is gewoon een abonnement of 1 keer in de maand. En dat sluit je er gewoon van tevoren af. En dat betaal je dus vooruit als het ware. En dan komt die bos, die komt gewoon elke week of elke maand wat je wilt. En er wordt veel gebruik van gemaakt? Dat valt nog wel mee, maar dat is allemaal nog groeiende. Oké, dus er kunnen nog wat meer abonnementen verkocht worden wat jou betreft. En ook workshops verzorgen jullie? Want ik dacht, nou jullie verkopen alleen, of je kweekt rozen en die verkoop je, maar jullie verzorgen ook workshops? Ja, voor wie? Dat doen we ook. Dat is eigenlijk gewoon voor de mensen die dit willen, dus die wat meer willen doen met de bloemen die wij telen. En dan hebben we dus een paasworkshop, een kerstworkshop. En op dat moment worden die bloemen dus verwerkt tot iets moois. En dan zet je eigenlijk op een andere manier met je klanten te werken eigenlijk. En dus op een heel ontspannen manier maak je dan een mooi stukje. Oké. Lijkt me vooral iets voor de vrouwen. Ja, precies. Dat wordt vooral door de dames gedaan. Ja, dus okay.
Je zei net, jullie kweken 5 soorten. Ja. Hoeveel soorten rozen zijn er eigenlijk in totaal? Duizenden. Duizenden. Ja. En, maar even terug naar die 5 die jullie hebben. Hebben jullie ook nog een speciaal soort daarbij? Het zijn allemaal speciale soorten, maar wij hebben dus met name hebben wij onze rode roos als Rooike. Ja. Die is dus hier bij ons in het bedrijf ontstaan. Ja. En die wordt ook nergens ter wereld geteeld als bij ons. En Rooike, dat verwijst natuurlijk naar rooi, mindeur, in de pil en Venray. Oké. Dus dat is een echte Venraysroos. Mooi. En die is alleen bij ons verkrijgbaar. Kijk aan. Hey, en jullie verkopen aan particulieren, maar hoeveel procent van jullie rozen gaat richting de veiling? Van onze totale productie ongeveer gaat 2/3 naar de veiling toe en 1/3 verkopen thuis. Oké. Dat vind ik toch een groot percentage. Ja, dat is behoorlijk wat. Ja, dat is zo. Ja. Hey, en klopt het trouwens ook dat je binnenkort gaat starten met een soort webwinkel? Ja. Want ik heb het al gehad over abonnementen en workshops, maar een webwinkel met rozen, Ja, je moet gewoon met de moderne tijd meegaan. Dus er hoort een webwinkel bij en die is nu draaiende. Dus je kunt nu, als je via onze site kom je in de webwinkel, ja. En dan kun je dus een bos rozen bestellen. Die gaat dan via een speciale courier en die kan je dus bezorgen in heel Nederland. En dan op het moment dat die bij ons weggaat, dan is hij binnen 24 uur op de plaats van bestemming. Oké, maar waarom zou iemand in Groningen jullie rozen willen bestellen? Omdat je er goede ervaring mee heeft misschien. Of dat gewoon echte Venraayse rozen zijn, vers van de kweker. En als iemand in Hartje Amsterdam een bos rozen kunt krijgen die de dag van tevoren bij die kweker gegaan is, dan heb je toch een erg korte lijn. Oké. Als je die in Amsterdam zelf moet gaan kopen, dan moet je nog wat stappen meer afleggen. Nou, ik ben benieuwd hoe zich dat gaat ontwikkelen in ieder geval. Tot slot van het gesprek kun je ons nog 1 hele goede tip geven hoe je rozen lekker vers kunt houden en zo lang mogelijk in de vaas? Zorg voor een goede schone vaas. Doe hem even met chloor uit. Snijd de roos goed schuin aan. Schuin doorsnijden die steel. En dan zorg je dat je de snijbloemenvoedsel in de vaas oplost. Dus je hebt zakjes voor 1 liter water en gebruik dan meter die ook even af voor 1 liter water. Dus doe niet maar gewoon wat erin, maar meet hem even af. Dat je weet wat je doet. En dan is eigenlijk succes verzekerd. Op een goede plek neerzetten, niet op de tocht, niet in de zon. Ja, zonder dat je er erg in hebt, heb je volgens mij in 1 zin 4 tips gegeven. Ja. Nou, in ieder geval dank je wel daarvoor. Dank je wel. Merci. Ja, en wie is onze tweede gast? Edgar, wil je ons dat nu gaan vertellen? Onze tweede gast is net terug van een mooie reis en denkt ook alweer mee naar een eervolle prijs. Ze is een zakenvrouw, zeker weten. Iemand die zich met de beste weet te meten. Al bijna 20 jaar zit ze in het vak. Reizen verkopen doet ze met groot gemak. Wilt je een reisadvies op maat, dan staat deze Venraayse al jaren voor je paraat. Nu staat ze voor ons klaar en de eerste vraag aan haar is: wordt Maya Kateman van Opbergen de zakenvrouw van het jaar? Ja, Maya. Ik weet niet of je daar al op in wil gaan op die laatste vraag, maar hoe voelt het in ieder geval om genomineerd te zijn? Kun je dat wel vertellen? Heel erg leuk, ja. Maar ja, ik heb ook wel even gekeken naar mijn 2 collega's, zal ik maar zeggen. Nou, die zijn ook niet misselijk, dus ik denk dat het niet erg is om ervan te verliezen, laat ik het zo zeggen. Oh, je bent jezelf al aan het indekken nu. Oké. Hey, maar die nominatie, hoe is die eigenlijk tot stand gekomen? Wie maakt de selectie of hoe gaat dat? Het is dit jaar voor het eerst georganiseerd door een stichting die vond dat dat een leuk idee zou zijn. En mensen konden iemand nomineren. En er zit hier iemand in de zaal die heeft dat initiatief genomen. Ik kijk niemand aan. En die iemand is? Want nu willen we dat ook weten natuurlijk. Emiel Beerkes. Oké. Ja. Dus er zijn meerdere mensen die me aangedragen hebben, maar Emiel was echt de eerste. Dus, Oké. Ja. En als je genomineerd wordt of voorgedragen wordt voor nominatie, dan kun je dus 2 dingen doen, meedoen of niet meedoen. Ja, ik heb er toch voor gekozen mee te doen. Het is toch een beetje te leuk natuurlijk. Ja, en dan wordt er een selectie gemaakt. Eerst werden teruggebracht tot 10 kandidaten. Ja, er waren iets van 45 kandidaten of zo. Ja. Dat is teruggebracht tot 10. Dat noemen ze de longlist. En op 17 april, toen ik op reis was in Afrika, toen is die 10 teruggebracht tot 3. Oké, nou, dat wordt in ieder geval heel erg spannend. Heel spannend. Ja. Wat is volgens jou het grootste verschil tussen een vrouwelijke en een mannelijke ondernemer? Ik denk dat vrouwelijke ondernemers meer vanuit het onderbuikgevoel werken. Intuïtie. Intuïtie, Ja. Oké. Heb je nog tips trouwens voor dames die erover denken om een eigen onderneming te starten? Ja. Een echte damestip dan, hè? Een damestip. Nou, Een beetje moederdag-uitzending hebben we Moederdag-uitzending. Ik zou het serieus oppakken en er goed over nadenken. Het is geen 9 tot 5 baan. En als je kinderen hebt, moet je vooral zakelijk opvang regelen.
Ik denk dat dat wel een hele goede basis is. Oké, want je bent zelf opgegroeid als dochter van een vader en moeder die allebei in het bedrijfsleven zaten. En je hebt volgens mij ooit gezegd, ik zal nooit ondernemer worden. Dat is niet helemaal Ik heb gelukt. altijd geroepen, ik ga nooit ondernemer worden. Ik trouw ook nooit met een ondernemer, dat ga ik echt niet doen. Dat is allebei en ik heb mislukt. het gelukkig allebei Ja? gedaan. Ja. Heb je er spijt van? Nee, ik heb er geen spijt van. Ik heb er heel veel van geleerd. Ik heb eerst 18 jaar in loondienst gewerkt. Ja. Bij de Rabobank heb ik heel veel geleerd. Dus ik ken ook de andere kant van de balie, zeg maar. Hè. Maar op een gegeven moment, ja, dan ontgroei je dat. En dan zie je kansen en denk je, kan het zelf volgens mij beter, weet je wel. En zo begint dat. Oké. Ja. En in 1995 ben je gestart met Vice Versa. Op dit moment werken daar 8 vrouwen. Is dat bewust? Nou, we hebben een man gehad, die is net weg. Die is naar de Rabobank toegegaan. Die heeft bij mij weekendhulp gedaan. Dat is een hele goede kennis. Een Bas Linsen, een vriend van een van onze kinderen. Dus die is heel vertrouwd. En die heeft best goed volgehouden bij ons 3,5 jaar in de kippenhok. Dus Ja. het kan wel. Alleen wij zeggen altijd onder elkaar... Maar is het bewust dat je met 8 Nee, vrouwen maar werkt? vrouwen kunnen 10 dingen tegelijk en mannen Oh, niet. Oké, nou ja, dan reageer ik nu even verder niet op. Hey, en waarin onderscheidt jouw reisbureau zich van andere reisbureaus? Of is dat antwoord net gegeven? Tot het gaatje gaan, denk ik. Meer moeite doen, je goed verplaatsen in de klant. Niet stilstaan bij alleen puur pakketreizen, wat vroeger alleen maar was. Maar ook dingen samenstellen met Ryanair. Gewoon heel veel moeite doen. Maatwerkreizen. We maken ook eigen reizen, waar ik zelf mee op reis ga. Want je gaat zelf regelmatig mee als reisleiding. Je bent net kan terug, niet meer zei je meisje, ook. noem ik dat. Hoe bevalt dat? Het is heel leuk om te doen, dus best wel intensief. Deze reis ging heel erg goed, een hele leuke groep en er ging eigenlijk niks mis. Ja, dat zijn altijd wel kleine dingetjes die je nog even aan kunt passen. Maar het was gewoon heel erg leuk, een hele mooie reis. En ja, daar kijk ik met voldoening op terug. Oké. Hey, en de mooiste ervaring tot nu toe op die reizen, welke is dat? Ja, dat kan ik niet zeggen. Zijn dat er te veel? Zijn er te veel. Oké. Maar ik vind het wel heel leuk, en dat is misschien ook wel leuk om te vermelden, Ja. dat sinds mijn man zijn bedrijf verkocht heeft, gaat hij ook mee op reis. En nu kan ik die mooie plekjes en zo ook met hem delen. En dat kon voorheen niet. Dan stond ik bijvoorbeeld bij de Victoria Waterval en dacht ik van, oh, dat moest je kunnen zien. En nu kan dat. En je kan hem nog wat klusjes laten doen onderweg. Ja, hè? natuurlijk. Ja, zo werkt dat. Hey, even iets anders. De economische situatie die is niet goed. En de mensen die houden wat meer de hand op de knip. Wat merken jullie daarvan? Nou, we hebben het ergst al gehad, denk ik. We hebben in 2009 is het in de hele toeristische sector eigenlijk veel minder gegaan. 2010 was voor ons echt een dieptepunt, waar ik gewoon een heel jaar heel hard gewerkt heb. En eigenlijk voor niks. Dat heeft me wel aan het denken gezet. Dus in 2009 zijn we al heel erg rigoureus aan het bezuinigen gegaan. Ik had in een jaar voor 60.000 euro bezuinigingen doorgevoerd. Nou, en dan gaat het dus beter het jaar erop. Maar bezuinigen houdt op een gegeven moment op. Dus vorig jaar ben ik weer gaan investeren. En nu ook weer. We hebben narrowcasting, dus een schermpje in de etalage. Weet je wel. Ja. Moet met je tijd meegaan, hè. Dus ja, laat me niet meer gek maken. En ik zie ook in de omzetontwikkeling, als je je nek uitsteekt en je onderscheidt je van anderen, dan zit er ook groei en positiviteit in. Oké, We plussen nu 20% ten opzichte van 2 jaar terug. Dus het is heel erg goed. Ook de social media, daar maak je volgens mij gebruik van. Ik wil het allemaal weten. Ik probeer daar wel actief in te zijn. Ja. Maar ik maak wel een verschil. LinkedIn vind ik zakelijk en Facebook vind ik meer privé. Daar zet ik gekke dingen op, leuke dingen. Hey, de zomer die staat weer voor de deur, want we moeten langzaam gaan afronden. Wat zijn de populaire vakantiebestemmingen voor deze zomer? Amerika staat, ja, Spanje is eigenlijk, maar dat is altijd nummer 1. Dat heeft zoveel bestemmingen. En bij ons staat geloof ik 2 Amerika. Thailand staat ook heel hoog. We hebben, ik denk meer dan gemiddeld verre bestemmingen ten opzichte van andere reisbureaus. Ja. Hey, dan even terug naar 22 mei. Dan wordt het duidelijk wie er vandoor gaat met de titel. Stel jij wordt dat, wat ga je dan doen? Gewoon hard doorwerken. Gewoon hard doorwerken. Sluiten we daarmee af. Dankjewel. Ja, dankjewel. Maya. Ja, dames en heren, is het nu tijd geworden voor de zogenaamde elevator pitch. Gaat u meekijken wie er in de lift staat? Hallo, welkom in de elevator pitch. Hallo Rob. En wie bent u? Ik ben Pascal van Nistelrooy, de eigenaar van Car Wellness Venray, gelegen aan de Maashees weg 85, direct achter de Tango. Welkom in de elevator pitch. Dat betekent dat je 1 minuut de tijd hebt om jouw bedrijf aan het Venrayse publiek te presenteren. En jouw tijd die gaat nu in. Succes. Ja, Car Wellness Venray is een uniek verfrissend concept op gebied van totale autoreiniging. Ons bedrijf bestaat uit een 2-tal elementen. We hebben een 45 meter bemande wasstraat en we hebben een carcleaning afdeling. In onze carcleaning afdeling bestaat de mogelijkheid om zowel voertuigen, auto's
bussen, vrachtwagens, campers en caravans te laten reinigen van zowel de buitenzijde als de binnenzijde. Uiteraard voor autobezitters die zelf hun auto willen wassen, hebben wij een 4-tal jetwashers, de zogenaamde zelfwasboxen. Daar zijn er 3 van overdekt en eentje is open, dus ideaal geschikt voor campers en hoge bussen. Deze wasplaats nummer 4 is voorzien van een bordes met een hoge zwaaiarm. Uniek wat we samengesteld hebben is een VIP-behandeling. VIP wil zeggen dat er een combinatie is tussen de 45 meter bemande wasstraat en onze carcleaning afdeling. Uw auto van binnen en buiten schoon, terwijl u wacht in 20 minuten tijd. Voorts heeft ons Car Wellness bedrijf nog een 8-tal stofzuigerplaatsen. Dus kortom, uw auto grondig, schoon en wij garanderen de schoonste auto van Venray. Nou Pascal, dankjewel. Gaan wij terug naar de tafel en Edgar, wie is onze derde en laatste gast van vandaag? Werving en selectie van personeel, dat doet het ambitieus bedrijf van onze derde gast heel veel. Al 10 jaar is hij voor werkzoekenden en werkgevers in de weer. En die klanten, tja, dat worden steeds meer en meer. Managers, deurwaarden, juristen, secretaressen en directeuren. Ja, voor heel veel werkzoekenden openen zijn selectieteam de deuren. Persoonlijke aandacht is een mus. No cure, no pay. Maar hoe ziet hij de toekomst? Is hij nog steeds altijd tevreden? Ik ben heel erg blij dat hij bij Rob aan tafel ziet. Hier is hij dan, Jeroen Tjejink, directeur van Personator Werving en Selectie. Ja, allereerst van harte gefeliciteerd, want Personator bestaat 10 jaar en onlangs hebben jullie dat gevierd. Hoe zag dat eruit? Ja, bescheiden feestje in de Schouwburg in Venray. Kleine 700 genodigden. En die hebben we laten genieten van een mooie, ja, ik noem het maar bijna artiesten trio van Voetbal International. Wilfred Gené, René van der Gijp en Johan Derksen. En die hebben, ja, nogmaals, die 700 mensen echt geëntertained. Dus dat was een topavond. Geslaagde avond. Ja. Mooi. Hey, maar even terug naar Personator. Kun je aan het Venrayse publiek uitleggen wat Personator nou eigenlijk precies doet? Ja, we zijn dus een werving- en selectiebureau, wat inhoudt dat wij ons richten op het vervullen van vacatures vanaf mbo-niveau voor vaste dienstverbanden, dus geen uitzenden of detacheren. We proberen dat te doen voor bedrijven. Dat kan van klein tot groot. Dat is voor ons eigenlijk ja, niet zo heel belangrijk hoe die opdrachtgever eruit ziet. Ja, we proberen dus in die optiek ook sollicitanten te begeleiden naar die banen toe. En dan ben je dus een echte intermediair. Ja. Maar dus echt naar een vast dienstverband? Ja, vast dienstverband. Okay. Dus ja, wat ik net ook al aangaf, geen detacheren of uitzenden. Mensen die bij ons binnenkomen hebben vaak gewoon een vaste aanstelling en geven om ja, een willekeurige reden aan dat ze op zoek zijn naar iets nieuws, dat ze toe zijn aan iets nieuws. Vaak ook vertrouwelijk, een stukje oriënterend vaak, dat we ze ook een stukje moeten begeleiden. Ja, wat wil je dan precies? En die gesprekken ga je met die mensen aan en vandaar probeer je de match te maken naar een van je opdrachtgevers, een van je klanten. 10 jaar geleden is Elroy Jansen dat bedrijf begonnen, dat is een eentje. Enorm gegroeid. Hoe ziet jullie bedrijf op dit moment eruit? Ja, we zijn met 45 collega's, enthousiast team. En Elroy is dat inderdaad 10 jaar geleden begonnen. Niet wetende dat het 10 jaar later er zo groot uit zou zien. We hebben ons in de loop der jaren steeds breder georiënteerd op de, ja, zeg maar de branches. Ooit begonnen in de financiële dienstverlening en inmiddels zijn er in totaal een 10-tal branches waarin we actief zijn. Je kunt eigenlijk zeggen dat we nagenoeg ja, elke vacature op zouden kunnen pakken binnen een organisatie. Maar een enorm groot bedrijf geworden. Ja, ja. En toch, de term persoonlijk staat bij jullie hoog in het vaandel. Ja. Kun je dat nog waarmaken met zo'n groot bedrijf? Ja, wij denken en wij vinden van wel. En dat proberen we te doen door de mensen die wij in dienst nemen, zowel de mensen te laten spreken die op zoek zijn naar een nieuwe baan, als zelf de contacten te onderhouden met de klant. En dan praat je dus echt over persoonlijk contact. En nogmaals, ja, dan is het heel belangrijk dat je dus ook heel persoonlijk bent. Oké. Hey, net in het gedicht wat Edgar voorlas, daar hoorde ik ook dat jullie werken volgens het zogenaamde no cure, no pay principe. Wat is dat? Ja. Houdt in dat wij eigenlijk pas betaald krijgen door onze opdrachtgevers als wij succesvol zijn. Dus lukt het ons niet om de juiste vacature in te vullen, dan hoeft niemand ons te betalen.
Ja, maar zo moet dat toch altijd zijn, of niet? Ja, zo was het 10 jaar geleden dus absoluut niet. Dat is ook een van de onderscheidende factoren geweest destijds om eigenlijk die vliegende start te kunnen maken. Inmiddels werken veel bureaus volgens dat concept. Alleen ja, wij vinden het ook heel logisch. Waarom zou je ergens voor moeten betalen als je niks krijgt? En dat is een service- en een klantgerichte gedachte. En die vinden wij heel normaal. Ik denk heel veel met jou en met jullie. Jullie zijn een jong, modern bedrijf. Ook het hele multimedia en social media gebeuren is daarin speelt een belangrijke rol. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, ik denk dat wij 10 jaar geleden een van de eerste waren die massaal onze vacatures op destijds de misschien nog niet zo hele populaire vacaturebanken plaatsten. En dan praat je over Monsterboard, Nationale Vacaturebank. 10 jaar terug was de krant nog een heel erg traditioneel, maar toch veel gebruikt middel. En nu inmiddels kun je gewoon niet meer om het internet heen. En er worden er inderdaad allerlei andere instrumenten toegepast. Social media, Facebook, Twitter, LinkedIn. En wij moeten met onze tijd mee. En we proberen soms zelfs misschien iets vooruit te lopen door wat links-rechts wat uit te proberen. En als dat iets oplevert, ja, dan gaan we daar serieus werk van maken om de diepte in te gaan. Want er is ook al een heuse Personato-app beschikbaar, klopt toch? Ja, we proberen met het bouwen van onze eigen apps, zowel op het gebied van vacatures als op het gebied van steden, dus regionaal georiënteerde apps, proberen wij bij de mensen onder de aandacht te komen. En dan niet zozeer bij mensen die misschien heel erg naastig op zoek zijn naar een baan, maar eigenlijk de mensen die min of meer een klein beetje verleid moeten worden. Okay. Want dat is namelijk de doelgroep waar onze klanten naar op zoek zijn. Niet de jobhoppers, maar de mensen die echt al jarenlang bij een club werken, goed werk leveren en zeggen, joh, misschien wil ik wel eens een keertje wat anders. Oké, je had het net over steden-apps. Ja. Komt er ook een Venray-app? Die is er al, vers van de pers. Ja, dat kan ik bij deze dan als primeur aan jou geven. Nou, kijk aan. Dus iedereen met een tablet of met zo'n hele mooie telefoon, die kan hem opzoeken. Ja. De Venray-app. Goed, tot slot, want we gaan afronden. Wat opvalt bij jullie bedrijf is marketing en sponsoring. Is dat de sport voor jullie heel erg belangrijk is. Ja. Waarom is dat? Allereerst zien wij gewoon met name sport en dan in het bijzonder denk ik ook het voetbal, want daar doel je misschien ook al een klein beetje op als een uitstekend middel om onze eigen naamsbekendheid te vergroten. Sport is een ontzettend populaire sport waar veel publiek op afkomt, waar veel televisieaandacht voor is. Dus daarmee kunnen we heel goed onze eigen naam in de markt zetten. En daarnaast zit er rondom met name betaald voetbal een enorm scala aan sponsors en interessante bedrijven. Ja. Waardoor je dus heel makkelijk tegen potentiële, maar ook bestaande klanten aanloopt. Oké. Dus sponsoren in de topsport door een topsportbedrijf. Kan ik dat zo zeggen? Ja, ik denk dat wij ons iedere keer en iedere dag weer proberen te onderscheiden door te laten zien wat we kunnen. En wij zeggen altijd succes was gisteren en vandaag moet je weer helemaal opnieuw beginnen. En met die mentaliteit proberen we het zo goed mogelijk te doen voor zowel de sollicitanten als voor de opdrachtgevers. Nou, wens ik jou in ieder geval heel veel succes voor de komende 10 jaar. En wellicht dat we hier over 10 jaar bij het 20-jarig jubileum nog een keer zitten. Ik kom graag lang. Dankjewel Jeroen. Hey, graag gedaan. Ja, dames en heren, en dan hebben wij van al dat gepraat honger gekregen. Dus we schakelen over naar de keuken. En Hans, wat heb jij dit keer voor ons gemaakt? Nou Rob, ik heb vandaag voor jullie Limburgse asperges gekookt. Met een gepocheerd eitje, Hollandaise saus, gefrituurde asperges, Noordzeekreeft en een op de huid gebakken kabeljauw. Ik wens je smakelijk eten. Dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Venray in Bedrijf aan tafel. Wilt u ook een keer aanschuiven aan deze tafel, dan neem gerust contact op met de redactie van Peel en Maas TV. Dit was het weer voor deze keer. Bedankt voor het kijken. Tot ziens.